De gemeenteraad zal in de raadsvergadering van 12 mei beslissen of VV Friese Boys hun trainingsveld renoveren kan of net. Want dat is wel nodig. De staat van het trainingsveld is dusdanig slecht, met name in de winter en de herfsttijd als het veel regent. De aardlagen die schijnen niet helemaal goed te zijn, als mede de drainage niet. Daarnaast hebben wij als Friese Boys de wens om op het B-veld waar we nu op kijken, om daar verlichting omheen te maken. De bedoeling is eigenlijk altijd van onze kant geweest om hand in hand op te trekken met gemeenten. Er zijn verschillende gesprekken geweest en wij hopen tussen nu en 5 weken, mede door het besluit vanavond, als dat positief mag zijn, dat de gemeente binnen 5 weken het nieuwe trainingsveld realiseert, als mede samenwerking met ons aangaat om de verlichting om het B-veld in 1 keer aan te pakken. Wij zijn sinds vorig jaar april zijn we begonnen als bestuur om met de gemeente in overleg te gaan. We hebben gesprekken gehad met mevrouw de Graaf, die natuurlijk nu ook ziek is. En langs deze weg wensen we haar alle beterschap. Vervolgens is dat weer opgepakt door de heer Boerema. Ja, en de heer Boerema heeft het denk ik tot nu toe in een project in een stelling gebracht dat alles zijn hopelijk voor vanavond op witte rook staan. Dat het erdoor komt. Wij verwachten geen negatieve scenario's meer. Dat zou wel heel sneu wezen.